In Veenwouden zijn ze volslijn verbuisterd door het bericht dat er mogelijk geen subsidie komt voor haar nieuwe dorpshuis. Nou, dat trekt mij heel erg. Maar ik met name natuurlijk de vrijwilligers en de commissie die het mij ons geerwerkje, die hebben van de week inlichten. En die ben tieren ondien en dan kan je echt zeggen dat er mensen echt sliepeloze nachten van hebben. Dat geldt echt van mezelf. Wie hebben van de week zijn we vinden uiteindelijk op een schandalige manier behandelen. Ja, er wie er al haast 1 miljoen euro tas zijn voor de bouw van een nieuw multifunctioneel centrum in het dorp. Maar door de grutte te kwatten op de zwarg in de gemeente Dantumadiel worden de projecten die nog net starten binnen nou op een nieuw vallen onder de gemeente Rieën. We zullen er alles aan doen om de Rieën te bewegen, het dorp zodanig te meer te komen dat er nou uiteindelijk na die 18 jaar dat we hiermee bezig zijn, uiteindelijk een dorpshuis in Veenwouden komt. In Veenwouden broeken ze tijdelijk de oude bibliotheek als dorpshuis. En intussen bezieken ze zo volle mogelijk geld bij naar te brengen voor een nieuw onderkom. Maar wat nou als de gemeente Dantumadiel definitief nee zegt in de subsidie? Ja, dan hebben we in Veenwouden geen verenigingsgebouw meer.